Marius, als von der Sendung. En een zeer schöne dag buiten gerasselijk kalt op Bern van warm. En van der wel wat bijzonders merken. Viele mensen worden dit niet gaan, maar de woorden zijn die worden het gaan. Van der wel wie alle zaken merken en dan eindenken als Poagen Schenkjes. Yes, Poagen Schenkjes. So, nu wat ik wezen, mijn vrienden zijn nog niet hier, die worden wel wat hier zijn en mijn broer vielleicht ook nog. En nu wat ik wezen wordt hij zit en wou hij dan eruit merken over die broden dan. So. Ik leer wat scheets maken. Ik leg hem eerst wat niet vreemde te proeven. Ik eerst hem, als ik nu was in Mexico, die leggen eerst wat te proeven. En die leerden mij camarones, shrimp eten, ostiones, zo'n snegen en weet niet wat alles. En verschiedenste alles aan anders. Dat leg ik niet allemaal alle te proeven. Ik dacht, dat was toch niet anders. Een vers, Poagen en een vers te leven, ook een woede. Zo, waarom zijn we dat niet komt? Waarom zijn we de Poagen Schenkjes zet? Oh, hier die. Krijg je het nog. Goed, check hem op. Oh, het is zo smaaks en fijn en tjoen. Oh, die zijn nog niet half eigen voor, dat is nou een doen. Wacht, check hem op. Oh, nou wou hij wat voor het eerste worden doen is. Wou hij is gewoon een beetje, nee, neem door. Kan je dat zijn? Nou wou hij aan de komwoede nemen. Oh man, wat zie je hier zo stekken, dat we niet in doorloop hebben. Voor een zo'n herd. Oh, dat wordt eens dan halfweer. Ik weet niet wat we doen, is van haar smak afgewaschen. Mamma mia, dat is zo sterk. Dat zal toch al voor een mens toerekenen. Dat is niet maar anders als we een klaps stuur voeren door met klaps en iets aan stream moet eten. En ze zeggen, wat wordt je zo aandoen? Maar wat je voor check de man. Dat is zo stroom. Hoho. Die weer zo maar in, maar ik leg hem alles een beetje af te wassen. Nu kijk hem al. Nu, hier de Schenkjes, die hadden er lust staan aan daar in de merd. De krakse staat. Hoho, kijk hem al. Waar die alles staat dan. Je wil krak in de merd. En zo. Oeps. Daar. En dan. Waar de alles staat, waar die hier neer en ik wil niet weten, dan willen we hier een buttermelt maken, dan willen we stuk door een buttermelt liggen aan. Yes, ik wil je dit mal van dichtbij wijzen. Mij vroeg gisteren weer, zijn dat werkelijk Poagen Schenkjes door? Wat zeg ik daar? Frog legs. Dat zijn Poagen Schenkjes. Nu kan je dat zijn. Toen ik kijk mal, de smaak afgesneden en die worden aan broodkruimels en zo wieder eingedockt. Ik glaube, die worden sehr scheinend aan. Hier hebben we buttermelt. Wat we dan doen, is dan geven we dit met buttermelt. En dan laten we die hier een stunde, twee, dat past erst even über nach. Mijn vriend brengt nog eenmaal zoveel en dan hebben we tweemaal zoveel. So. Ik laat er wat zeer fijn doen. En weet je wat die nog vergeten hadden, hier zal je nog eier maken. Dan worden hier. Is een beetje sloende eier. 3 stuk worden maken. Dan blijkt veel te veel eieren hier over dat ze dat doen. Zo. En dan laten we dat een paar stunden staan, of wenigstens een halve stunde langer. Mijn vriend wat zien Poagen Schenkjes ook wel wat hier gaan, waar de hier nog maken. Dat wordt je bloos helje dag zijn van ja, wat blijf je daar van? Nou, ik kan wijzen, Luther, wat we worden broken om de meer aan dokken. Nou, maar wat we nu hier is, kom neer, wie hebben die dan best? Kom neer. Wer bist du? Darum kann ich kommen so. Ich sage Ihnen, passt aber wieder. Wel, mir zit du bist vielleicht in zijn Arbeiter werden, du hast den März da ab, so steht. Bist du dann, wenn du mehr gekommen, wir wollen hier Poagen Schenkjes haben, denn wir haben noch was anderes, wenn die dort nicht getroffen ist. Ja, heute, ich würde sagen, gut getrieben worden. Ich freue mich sehr dort. Okay, sehr schön. Hier bei Struckland ist bloß viel scheint es, dort wollten wir jetzt ein Buffet sein. Hier sind mein Freund hat noch mehr Poagen Schenkjes gebracht. Du hast wir halt ich eigentlich gewartet. Was hast du alles gebracht? Mach mal ein bisschen. Hier. Was hast du hier gebracht alles? Du weißt uns doch mal. Das sind Spring Rolls.
Okay. En dit is empinage. Aber die Menschen in Paraguay, die worden vielleicht lachen, die können viel Geschmack merken. Oh, da würde ich nicht sagen. Einer rechts sich nicht tun, wurde sehr, einer rechts sich tun, wurde die schmacken. Und mir sitzen, die waren gerasslich schön schmacken hier bei Struckland. En wenn nicht das hier Horda, die eigentlich wordt er bij de hinger der zaten. En wenn du opeens wordt de hinger der uitkomen, dan wel dat al afbeten. Maar ik word schön mensen niet te veel hinger bij de hinger der uitkomen. Oh, ik glaube nicht, dat hier wat is wat er hingen der uitkomen. Ik glaube, wir wollen eten, maar het alle aus. Wir haben da hier wat tijd van deze hele dag. Nu kijk er mal hier. Hei, hei, hei. Da wordt er schön schmecken. Dat dacht ik. Dat zit je meestens, ze zit mij zit van heen. Wow, dat is dus weer hier op mijn slag daar snap. En dan hakt hij moet schwinnen weer in de half. Ai, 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 doa. Nu wou die ook waar hier aan deze baddermalken eieren aan dokken. En laten die door een klein beetje van een stunde zo bij liggen. Dat er al een beetje van daar hier. En ik wil niet zeggen, daar waar wie hel je daar gaan. Nu kijk maar, nu hebben we een bananas gebroed. Had al een pas in de stad, maar we hadden voor hier af te nemen, nu hebben we al op. Nu hebben we bereid het saus. Zeer schijn. En mijn gast, dat zijn ook eten merken, dat is Jan Hilbrand. We doen hier nu nieuwjaar vieren. Een Happy New Year houdt hij op. En hier merken we glamskirken. Wat loopt er van? Ganz goed, dat wordt schön schmecken. Weet je wat dit is? Dit is een jietslepel. Oh ja, ja, zo hebben we immer handig, waar nog mal naar de bank wat den jietslepel metnemen, daar sporen kan. Du, kijk maar, nu wou dit tegen hier. En zout en peper maakt de glams en dan wou de meel maakt hier, maar het is zo dik als het weer te liggen. Oh, mir jetzt ich da hier sag mal, ja, komm mal näher. Well, hallo, hallo. We komen ook hier aan de gasrek dat ze zeer schijn. So we dachten, die würden von dir einmal zu mir kommen, was hij alles verschijnet. Oh, da wo wir noch herwiesen, du hast so viel von jetzt Stoff, habe ich hier unsere Poagen, Schenkjes und alles, ich glaube, die wordt dat nog met een boek krijgen. En dit is mijn vriend, dat is Donald Trump zijn oorberer, zijn verster. Oh, hoeveel? En we hadden ze niet erlaubt, den Namen te geven, want hij heeft nog met Rustung aufgehangen te schaffen. Aber du weißt, kannst du wel wat sagen. I am exam in the Secret Service. Oh ja, ja, Oh, dat is ja nog geheimnis service band. Wat dat meint dat? So, doorheen heeft hij de dunkle bril op, dat ze hem niet gaan zullen. En Oh, hij krijgt zo. Ik weer mal de wiert hier van Struckland, so nu probeer ik me hier te verstaan. Oh ja, wel, anyway, welkom hier. We Dankeschön. waren hier en we willen anfangen eten te maken. En ik hoop, we zijn er weer nog dankbaar welkom, want we is alle goed gegeten hebben. Oh, daar waren we ons een doorleiden en de Poagen, Schenken stanken. Ik geloof ik wil eens keine Poagen Chickens eten. Ach, Nou, dat is schon da, dat kost dan etagstremels. we gaan hier nog glazen wat zeer dik zijn, we worden sterk kijken. Okay, dat zijn dunkle glasses, ik kan bloß meesters zijn, zijn ik aan de weg. Oh, ja. Okay, so right on. Check them al, hier worden glamskirken gebakt. Dit is dan aan de chef hier van jou. Ja, en we worden zo meer kleine, grote, doen nog... Ja. Van size, de backs in die broek. Correct, ja. Okay, hier hebben we nu onze Poagen Schenkjes, de Puddelhupsa Schenkjes. Check them al. Dat zit ze raak, ik weet niet wat alles ze nu. Check them al, nu wou ik hier losnemen. Ik hoop, die zijn dood. Hörst hem al. Ja, dat hier zit meestens van die nog leven, maar ik leef niet. We hebben die lang niet goed jedem dag geschliezen. Oké, nu wou deze dit en dit meel aandokken. Kijk hem al. En dan wil je wel een beetje een dikkere kaars gaan en deze tweemaal aandokken. Woehoe, nou nog helemaal zo stort. Nu kijk hem al. Leeft er nog? Ai. Denk de persoon, wenn wat zijn, dan kan je naadje van aftragen. Oh ja, dus mijn vriend wil zeggen, wanneer ik wat zei, dan kan je wel nog een beetje bijzal. Oké, dit hartje mal. Oké, we worden hier met aandokken. We hebben hier meel. Met al zijn spijsjes bij, die kan je zonder spijsjes gebruiken wel. En we worden hier nog eenmaal aandokken, want dan geeft het een beetje een dikkere schaal. Ai. Doe. Kijk de mal aan, dan am 7 ab, dan laten we het hier van ongeveer een halve stunde bit bedrehen, dan blijft dat een beetje beter aan. Nu nog eenmaal aan de einde staan, dan kan je dat zijn. Doe. Kom neer. Nou, maar kijk mal dat, we gaan hier nog een arbeid aan. Ik wonder dat ik ook voor Trump schaffen, is dat zo? Ja,
Wat is die Arbeit? Jana, hij zei, hij is in de Secret Service. Wat is die voor Trump? Moet je maar van de deur nog merken, of aan we de uren draaien, want het veelt, of wat zal je verdienen? Ik ben in zijn advisor. Oké, goed. Dat wordt dan vielleicht auch mit gouden rood stehen. Oh, dat hier sich schein. Okay, nu ist es dann einfach so wie. Nu kijk mal. Hier sind diese Strome. Paar Schenkjes. Korrekt. Die sollen hier 10 Minuten beim Broden, was der Geschmack brun zijn. Nu har du väl råd. Vart är det färdigt? Vart är det paus? Wow, ik wonder dat ze nog geleefd hebben. Ja, daar hebben we een beetje goed bruin. Die hadden het een beetje te warm, maar Peter Horder zegt je dan, wat er hingen der uit, denk hij wil dat maar zijn. Wel, dit wordt zomaar ingesprekt, er hingen der uit kunnen, maar we zien een beetje er nu bruin liggen. Dan worden hingen der toch lopen de wegen, dat is anyway te vroeg. Okay. Special is this wie that here. Huh? How come that wie was so special is this wie is on? Mijn broer die had een headache en die had draak zo. So you're behind his brother. You are... Die was van klein gesmeerd. Jo, ik word er met erop springen. Oké, hier go. Oh, no. Ik hoop mijn brother gleich nog niet te zijn. Oké, nu was die druk smaak? Kijk maar hier. Wacht maar, ho! Een beetje kruiden. Ik moet zijn. Ik ben impressed. Oké, nu ben ik vaart doen wat ik denk. You still have the video going. You do? You do. I do? Ken ik geen amen? Ja, zijn er heel on. Jo. Dat is oké. Oh my goodness, hier zijn oud jongens die wel niet eten. Ik hoop er waren keine niet. Ik moet einfach zijn, ik kan meest niet leren wat mijn zederij is. Wow! Happy New Year en Ja, en even lijkt niet het eerste smaken. Bloß wenn ich da zei, okay, dann sag ich, let's try Mikey. Oké, van der is een helgedag, dat is van der Struklanddag. Dat is de eerste Februari. Oh, ja. Oké, nu wordt de nächste Feier hier nemen. Dat gaat hebben 360. Kan man ja de kan. Oh, check hem al, nu hebben we nog jas. Ja. Okay. Oh, Wir setzen diese Kuhm hier in New York für Schenkjes, paar Schenkjes. Aber das Fahrt haben wir heute. Wir wollen den Schwing und aufladen und schlachten. Und dann wollen wir ein bisschen Chicharrones machen oder Carnitas, was Leute durchfahren. This is your show. No, it's our show. Okay, nu. Was is het? Oh, maar dat is al beter. Nu hebben ze al beter geleerd. We hadden dat vaart uit controle. Te heet en te koud en ik weet niet wat we willen. Maar nu zitten we dat ze plus kraak. Van hier komt het bij komen. Ai. Hoor mal. Wow, dat hitje is echt gefährlich hier. Ai. Nu wil ik een horen helbrand hier smaken. Oké, die wird van door af. Oké, du neemt dat. Nee, wordt er zei, maar er zijn nu pauze Schenkjes te eten, niet. Dat is fijn. Dat worden meer voor ons blijven, dat worden niet zo duur. Want je nu alle willen pauze Schenkjes eten. Dat worden zo schrijf die worden, dat worden we hebben niet moeten aan afforden. Ik mijn vriend, die worden gemaakt, bloß van pauze Schenkjes. Zusammen, want wat je denkt, hebben we een Butterpottel is, dat we weer laten op die krappel gaan en Poagen jagen. En ik heb hier een paar van mijn bruiden. En als dat de Trump zien overweren. De andere als nog de andere Trump, ik weet niet wat, die krijgt getroffen net. Over. Die wil ik Poagen zien gezeten. Aber die worden gewoon een beetje onder de neus dan. Oh ja. Ik weet, die worden heel lekker. We worden in van mijn troeders zien met zien met onder de neus rubbelen en ik weet zijn, die worden zich dringen. Nu de Poagen shaken. Die had het 2 keer aangesteld. Oh, wacht maar. Nu zijn we. Oh! Pa, nu heeft papa dat maar wat eigen stelt.
Mama hat just eine Glocke eingestellt und wir sitzen dort halb gehalten. Hier ist Trump sein Förster, Right-Hand Man. Und da hast du die Metz mit gelegt, wie kann der nicht an der Uhr sein? Oh, du hast nicht gekickt, mal nicht kann das sein. Und was hat er hier von dir? Kick mal. Was ist dort? Een Poagen. Poagen Schenkjes. Der ist brav genug zum hier bei Struckland Poagen Schenkjes eten. Hij schaut für Trump. Hij ist was zu nennen, das Geheimnisbewahrung oder Secret Service. Der merkt sicher, dass Trump sicher ist, wenn er ist, wo er am Fahrgramm geht oder bei der mexikanischen Grenze. Was leist von den Poagen Schenkjes? Maar daar zijn ik weer hier even nog lopen. Oh, Dankeschön. Dort ist aber ein wunderschöner Mann. Und das ist dort Pulver wird verbrochen, zum die Poagen Schenkjes rieren, asylen. Aber je kann je dann so brocken, wel Mehl und Cornstarch, Verstärkungsmehl. Kan je dat ook brokken, dan maar al zijn spijtje maken, schooft alla. Nu kijk je mal, nu hebben we dat hier bij Struckland alla zeer fijn rijden. We gaan hier Struckland Pankjöken, wat, 100 wie dat. Struckland Pankjöken Burritos. En daar hebben we empanadas, Jan Hilbrand heeft dat gebracht. En daar hebben we wat we noemen Farua Rollen, Spring Rolls. En hier hebben we onze bijzondere Poagen Schenkjes. Woo! Yes. Dit zijn Poagen Schenkjes hier, de eerste saus. En dan hier zijn andere, hebben we anders eingedrukt met ander meel. Halleluja, nu werden we nog etwas gestremels merken. Aber da war dann vielleicht Lothar absorte. Aber nu kijkt man, dann haben wir all sorten Salsas und weten für uns zum Taudocken. Nu wollen wir eten. Woohoo! Well, dan zijn we hier nu rijden bij dat Struckland Fast. Puddelhupsa Schenkjes, oder eins namen die ook Poagen Schenkjes, oder Frog Legs. Und wir haben auch andere. Für so Menschen, die dort einfach bloß rennen gehen ohne das ist okay. Und wir haben hier noch Empanadas, was mein Freund gemerkt hat. Und diese Poagen Schenkjes, ich will Ihnen sagen, weil sie kicken down, das schrecke bloß einfach, schmeckt nicht. Immer halt. Du kickst mal alle dort an Stieren, du. Ja, wir sind hier eine Graude hier, scheine Freund. Und Trump sein Förster hier. Und wir sind Gott dankbar für diese schöne Mahlzeit. Und nu wollen wir eten und wir wollen in die Kamera nu auftreten wegen, das wird gefährlich, Leute, weil wir wollen, was alle hier drauf waren. So, Dankeschön und muss ich noch was sagen? Just something. Abe had done see and whiten. That's actually my brother. And that is next for my brother. That's a youngster. And they were actually two Americans for them. They couldn't whenever they would go, it kicked up. Mama said, well, he did. Ik wil een koop. Jongens, holt ihn nicht ein. Aber weißt du was? Ich habe den jungen Top beiden gewollt in der 1982. Wir sind Tanans von ihr schon was nach Fahrer schmecken, den Unfeld haben. So. Dankeschön dir von Struckland bei der Vista. Sehen wir uns das nächste Mal. Cheers. Oh, yeah. Okay.